Op een gasbaan van de Jouwer waart juist te strijden om de Gouden Zwiepen, een hutdraafkoers van Froulje. Een verslag van Frederik Wijma. Dit is hem, de Gouden Zwiepen. Al zo'n 1971 koersen de Froulje om die bijzondere prijs. Het is absoluut een begrip, want tenminste, ik weet net beter dan dat de Gouden Zwiepen in de Jouwer uitreikt wordt. En ja, het is een prachtige koers, een prachtig evenement. En nou weet ik hoeveel mensen er nou binnen. Ja, en hoeveel aandacht dat het krijgt en dat iedereen erbij is. Dus een geweldig evenement. Je kunt er lekker eten. Of een gokje wagen. De laatste. Oh, heb ik de laatste. En je kent ook voor organisatie van mooie drafsport. Koers 6 is de koers om de Gouden Zwiepen. En je mijn nummer 6, Hiltje Tjalsma, was grote favoriet. In totaal 10 combinaties op de gasbaan. Hiltje Tjalsma riet met de 7-jarige run Banterboy. De concurrentie komt van Anita Gorter met Chiquita en Greta Postumus met Wanna van Rannem. Maar die maak ik genoegen nemen met zilver en brons. Want Hiltje Tjalsma pakt met oermacht de haardprijs op de Jouwer en wint voor de 4e keer de Gouden Zwiepen. Ik wist dat het hinder heel goed was en ik de instructie maar kreeg een rieden op eigen krachten. Dat het hinder zo goed is. Nou ja, en dan van start uit wie ik zeg maar iets minder goed fut. Alleen nog ja, ik heb ontsluiting, ik denk rieden. Ja. Ze mij vanzelfs even een spronkje met de haardprijs, maar dat wordt het net lang. Want die hing het de rest van het jaar weer in het gemeentehuis. Ik zie het op een koets en ik mocht hem, maar de huldiging mocht ik hem beet houden. En toen ik de koets zou gaan, toen mocht ik hem weer inleveren. Maar we krijgen wel een hele mooie bros krijgen we ervoor als aandenken.